أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Suratul Fatiha, zei Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. In de vorige vrijdagpreek zei ik dat de verslagen met betrekking tot de afvalligen of de hypocrieten tijdens de slag van Yamama en de details met betrekking tot Musailama Kazzab en zijn aanhangers tot een einde waren gekomen. Er zijn nog enkele verslagen over de afvalligen die de wapens hieven in de tijd van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Zoals ik al zei, vonden er een aantal expedities plaats. De eerste expeditie is al uitgebreid genoemd. Van de overige 10 expedities wordt het volgende vermeld, met betrekking tot de tweede en derde expeditie. Deze expedities werden geleid door Hazrat Huzaifa en Hazrat Arfaja tegen de opstandige afvalligen. Van Oman. Oman is een stad in Jemen dicht bij Bahrein. Het is gelegen tussen de Perzische Golf en de Arabische Zee. In die tijd omvatte het ook de oostelijke regio's van de huidige Verenigde Arabische Emiraten. Oman was de thuisbasis van de afgodische stam Azad en andere Zoroastrische stammen. Muscat, Sohar en Daba waren steden aan de kust. Tijdens het gezegende tijdperk van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam maakte Oman deel uit van de Perzische regering en werd een persoon met de naam Jafar aangesteld als gouverneur. Het Zoroastrisme had zich over deze regio verspreid. Met het doel de boodschap van de islam te verspreiden, zond de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam in 8 Hijra een brief met Hazrat Abu Zaid Ansari radiyallahu ta'ala anhu en Hazrat Amr bin As radiyallahu ta'ala anhu naar 2 broers, Jafar bin Julande en Abbad bin Julande, die stamhoofden waren van dat gebied. De inhoud van de brief die de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam stuurde was als volgt. In de naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Deze brief is van Mohammed sallallahu alayhi wasallam, dienaar van Allah en zijn boodschapper, gericht aan Jafar en Abbad, de zonen van Julande. Vrede zij met degenen die de leiding hebben gevolgd. Ik nodig je uit om de islam te accepteren. Accepteer de islam en als resultaat zul je beschermd blijven. Ik ben de boodschapper van Allah en ben naar de hele wereld gezonden, zodat ik al degenen die in leven zijn kan waarschuwen en de argumenten aan de ongelovigen kan overbrengen. Als je de islam accepteert, dan zal ik je, in overeenstemming met de gevestigde praktijk, toestaan als leiders te blijven. Als je echter weigert de islam te accepteren, dan zal je gezag in beslag worden genomen. Volgens sommige overleveringen accepteerden de 2 broers de islam na dagenlange discussies over de kwestie. Volgens een andere overlevering verklaarde de heerser van Oman, Jafar,
Ik zie geen reden om de islam te verwerpen, maar ik ben wel bang dat als ik de zakat van hier verzamel en naar Medina stuur, mijn volk zich tegen mij zal keren. Hierop stelde Hazrat Amr bin As hem voor dat de zakat die van de mensen in dat gebied werd ingezameld, zou worden besteed aan de arme leden van dat gebied. En dus accepteerde hij de islam. Hazrat Amr verbleef daar 2 jaar en ging door met het overbrengen van de boodschap van de islam aan de mensen. Dankzij zijn succesvolle predikingsinspanningen accepteerden de meeste mensen in die regio de islam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stierf en afvalligheid en rebellie zich over heel Arabië hadden verspreid, vroeg Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu aan Hazrat Amr bin As om vanuit Oman naar Medina te komen. Na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trad Laqit bin Malik Azdi op. Zijn benaming was Sutaj en tijdens het tijdperk van onwetendheid kreeg hij dezelfde status als Julende, de gouverneur van Oman. Julende was de titel die aan de koningen van Oman werd gegeven. In ieder geval had hij aanspraak gemaakt op het profeetschap en het onwetende volk van Oman volgde hem. Hij kreeg de macht over Oman en dus moesten Jafar en zijn broer Abbad hun toevlucht zoeken in de bergen. Jafar informeerde Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu over al deze gebeurtenissen en zocht hulp. Hazrat Abu Bakr stuurde 2 commandanten. De ene was Huzaifa bin Mihsan Ghalfani Himri, die naar Oman werd gestuurd. En de andere was Arfaja bin Harsama Barki Yazdi, die naar Mahra werd gestuurd. Beiden werden gestuurd met de opdracht om samen te reizen en de strijd vanuit Oman te beginnen. Mahra was de naam van een Jemenitische stam. Hazrat Abu Bakr instrueerde dat wanneer de strijd in Oman begint, Huzaifa de leider zal zijn. En wanneer er een strijd is in Mahra, hij de taken van opperbevelhebber zal vervullen. Een inleiding tot Hazrat Huzaifa en Hazrat Arfaja is dat volgens Tarikh-e-Tabri Hazrat Huzaifa's volledige naam Huzaifa bin Mihsan Ghalfani was, terwijl volgens een boek over het leven van metgezellen zijn naam Huzaifa Ghalani was. Hij bleef de gouverneur van Oman tot de overlijden van Hazrat Abu Bakr. Volgens een boek over het leven van de metgezellen was Hazrat Arfaja's volledige naam Arfaja bin Huzaima. Volgens Allama ibn Asir was de naam van zijn vader Harsama, die bekend stond om zijn oorlogsstrategieën tegen zijn vijanden. Hazrat Abu Bakr stuurde Hazrat Ikrima bin Abu Jahl om hen beiden te helpen. Eerder tijdens de verslagen met betrekking tot de slag bij Yamama, met verwijzing naar Musailama Kazab, werd vermeld dat toen Hazrat Abu Bakr Hazrat Ikrima stuurde om de golf van afvalligheid en rebellie te bestrijden. En Shurahbil bin Hassana stuurde voor zijn steun. Instrueerde hij Ikrima dat hij niet zou aanvallen voor de komst van Shurahbil. Hij wachtte echter niet op hem en lanceerde een aanval, waardoor hij een nederlaag leed. Hierdoor werd Hazrat Abu Bakr boos op hem en instrueerde hem om naar Oman te gaan. Volgens de instructies van Hazrat Abu Bakr ging Ikrima op weg naar Oman om Arfaja en Huzaifa te helpen. Voordat de twee Oman bereikten, ontmoette Ikrima hen op een plaats genaamd Rijam en ze stuurde een bericht naar Jafar en zijn broer Abbad. Volgens sommige geschiedenisboeken zoals Al-Kamil door Ibn Asir wordt zijn naam geregistreerd als Ayas. Rijam is een uitgestrekte bergketen in Oman. Hoe dan ook, na het ontvangen van deze boodschap van de leiders van het moslimleger, kwamen Jafar en Abbad uit de residentie waarin ze zich verstopten. Nadat de afvallige aanspraak had gemaakt op het profeetschap en een leger had gevormd dat in kracht groeide. In ieder geval kwamen ze uit van waar ze logeerden en sloegen ze hun kamp op in Sohar.
Ze stuurden een bericht naar Huzaifa, Arfaja en Ikrima dat ze allemaal moesten komen en zich bij hen moesten voegen. Sohar is ook een dorp in een bergachtig gebied van Oman. Het is opgetekend dat daar de eerste 5 nachten van Rajab een markt zou zijn. Daarom verzamelde het moslimleger zich in Sohar en elimineerde de afvalligen uit nabijgelegen gebieden. Toen Laqit bin Malik hoorde van de komst van het islamitische leger, vertrok hij met zijn leger om hen te confronteren en sloeg zijn kamp op een plaats genaamd Taba. Hij plaatste vrouwen, kinderen en hun proviand achterin om hen te versterken in de oorlog. Taba was een stad in dat gebied en was een centrum voor handel. De moslimleiders stuurden brieven naar de stamhoofden die Laqit vergezelden. Te beginnen met het hoofd van de Banu Juzayd-stam. Die stamhoofden schreven ook brieven aan de moslimleiders. Het resultaat van deze correspondentie was dat al die stamhoofden Laqit verlieten en zich bij de moslims voegden. In Taba vond een vredestrijd plaats. Aanvankelijk had Laqit de overhand en het was bijna dat de moslims een nederlaag leden. Maar Allah de Almachtige schonk zijn gunst en welwillendheid en stuurde zijn hulp in dat delicate uur. Verschillende stammen uit Bahrein en een groot bataljon van Banu Abdul Qais kwamen als versterkingen aan, wat hen enorm versterkte. Ze lanceerden een krachtige aanval op het leger van Laqit, waardoor ze uit balans raakten en wegvluchtten. De moslims joegen hen achterna en doodden 10.000 van hun krijgers en zetten de vrouwen en kinderen gevangen. Ze grepen de controle over de rijkdom en de markt, waarvan ze een 5e via Arfaja naar Hazrat Abu Bakr stuurden. Op deze manier werd de wanorde in Oman uitgeroeid en werd de islamitische heerschappij op stevige fundamenten gevestigd. Na de slag vestigde Huzaifa zich in Oman en raakte hij betrokken bij het verbeteren van de omstandigheden daar en het vestigen van vrede en veiligheid. Zoals eerder vermeld ging Arfaja met de buit naar Medina en Hazrat Ikrima ging met zijn leger naar Mahra om de opstand daar te elimineren. Met betrekking tot de expedities van Hazrat Ikrima tegen de afvalligen en rebellen is opgetekend dat Hazrat Abu Bakr een van de vlaggen aan Hazrat Ikrima schonk en hem opdroeg om Musailma te confronteren. Om Musailma te bestrijden stuurde Hazrat Abu Bakr Hazrat Ikrima naar Yamama en stuurde vervolgens Hazrat Shurahbil bin Hassana ter ondersteuning. Hazrat Abu Bakr stuurde hen beiden naar Yamama, maar hij had tegen Ikrima gezegd om niet aan te vallen totdat Shurahbil daar aankwam. Ikrima handelde echter haastig, zoals eerder vermeld, en rukte op met een aanval voor de komst van Shurahbil, waardoor Musailma hen terugduwde en versloeg. Toen Hazrat Shurahbil bin Hassana hoorde wat er was gebeurd, bleef hij waar hij was. Hazrat Abu Bakr schreef aan Shurahbil dat hij dicht bij Yamama moest blijven, totdat hij verdere instructies van hem ontving. Hazrat Abu Bakr schreef aan Ikrima dat hij niet eens naar hem zou kijken, zoals eerder is vermeld, en dat hij niet zou luisteren naar wat hij te zeggen had, totdat hij een grote prestatie had geleverd en iets buitengewoons had gedaan. Alleen dan moet hij naar hem terugkeren. Hij zei toen dat hij naar Oman moest gaan en Huzaifa en Arfaja moest helpen in de strijd tegen het volk van Oman.
Hoe dan ook, zoals reeds vermeld, maakte Oman deel uit van de Perzische Golf, waartoe ook de huidige oostelijke gebieden van de Verenigde Arabische Emiraten behoorden. De afgodische stam Azad woonde daar samen met anderen die Zoroastriërs waren. Muscat, Sohar en Daba waren daar kuststeden. Hazrat Abu Bakr zei ook dat elk van hen het bevel zou voeren over de cavalerie. Maar als ze in de gebieden waren die door Huzaifa werden geleid, zou hij de algemene bevelhebber zijn en dat wanneer ze hun missie hadden voltooid, ze moesten overgaan tot Mahra en van daaruit zouden ze naar Jemen moeten gaan. Ze moeten bij Muhajir bin Abu Umayya blijven terwijl ze zich bezighouden met de zaken van Jemen en Hadramaut, en dat ze degenen moeten straffen die afvalligen zijn geworden tussen Oman en Jemen. Hij zei dat hij hoopte om nieuws te krijgen over hun prestaties in de strijd. Dit is wat werd gezegd door Hazrat Abu Bakr. Hoe dan ook, voordat Ikrima vertrok, ging Huzaifa bin Mihsan Ghalfani naar Oman en Arfaja Bariki ging naar Mahra, om de afvalligen te bevechten volgens de instructies van Hazrat Abu Bakr. En Ikrima ging er achteraan met zijn leger om Arfaja en Huzaifa te helpen. Ikrima ontmoette hen allebei voordat ze Oman bereikten. Voorafgaand hieraan instrueerde Hazrat Abu Bakr hen duidelijk dat ze na het voltooien van hun taak in Oman moesten handelen volgens de mening van Ikrima, of hij hen nu vroeg om hem te vergezellen of hen beval om in Oman te blijven. Desalniettemin, zoals al is vermeld, stuurden deze 3 commandanten, toen ze samenkwamen in Rijam, een plaats in de nabije omgeving van Oman, hun boodschappers naar Jafar en Abbad. Op hetzelfde moment toen Lakit hoorde dat hun leger naderde, verzamelde hij zijn troepen en ging naar Daba om zijn kampement op te zetten. Jafar en Abbad vertrokken ook uit hun nederzettingen en sloegen hun kampement op in Sohar. Ze lieten ook Huzaifa, Arfaja en Ikrima allemaal naar hun locatie komen. Daarom kwamen ze, zoals gezegd, allemaal naar hen toe en verzamelden ze zich in Sohar. Daarna zuiverden ze hun regio van afvalligen, totdat er vrede was met alle mensen in hun omgeving. Verder schreven de 3 commandanten ook brieven aan de opperhoofden van Lakit. Ze namen het initiatief om contact op te nemen met het hoofd van Banu Juzayd en in reactie daarop schreven de stamhoofden brieven aan de moslims. Zoals gezegd leidde dit ertoe dat de opperhoofden afscheid namen van Lakit. Hierna vocht het leger van Lakit in een intense strijd tegen de moslims, waarvan de details al zijn genoemd. Na deze expeditie besloten Ikrima en Huzaifa unaniem onder elkaar dat Huzaifa in Oman zou blijven om de zaken te verzoenen en vrede aan de mensen te verzekeren, terwijl Hazrat Ikrima samen met de belangrijkste moslimstrijdkrachten zou oprukken tegen andere afgodendienaars om ze te verpletteren. Hij begon zijn opmars voor de strijd vanuit Mahra. Met betrekking tot Hazrat Ikrima die oprukt tegen de stam Mahra staat er: na het onderdrukken van de afvalligen in Oman trokken Ikrima en zijn leger op naar een andere regio in Najd, namelijk in de richting van de stam Mahra. Verder staat vermeld: hij vroeg de mensen van Oman en de mensen in de omgeving om hulp om deel te nemen aan deze expeditie. Ze bleven vooruitgaan totdat ze het gebied bereikten waar de Mahra-stam woonde. Ze werden vergezeld door mensen van verschillende stammen toen Hazrat Ikrima een aanval op Mahra en de omliggende nederzettingen uitvoerde.
Ter verdediging tegen hen splitsten de mensen van Mahra zich in 2 groepen. De ene groep had Jairut versterkt onder leiding van een man genaamd Shachrit, terwijl de andere groep onder leiding stond van Musabba, een man uit de Banu Maharib-stam van Najd. In feite stonden alle legers in Mahra onder zijn bevel, behalve het contingent dat onder leiding stond van Shachrit. Deze beide hoofdmannen stonden opgespannen voet met elkaar en elk van hen probeerde de ander ervan te overtuigen om zich bij hen aan te sluiten. Alle krijgers in hun legers wilden alleen dat hun eigen leider succesvol zou zijn. Dit was de factor waardoor Allah de Almachtige de moslims hielp en hen versterkte tegen hun vijand, waardoor ze zwak werden. Toen Ikrima zag dat Shachrit werd vergezeld door een klein aantal mensen, nodigde hij hem uit om terug te keren naar de islam. Hij was hiervoor een moslim en zij accepteer de islam nogmaals en stop je strijd tegen de moslims. Het gebeurde zo dat bij deze eerste uitnodiging Shachrit de islam accepteerde en op deze manier verzwakte Allah de Almachtige Musabba. Hierna stuurde Ikrima een boodschapper naar Musabba om hem terug tot de islam uit te nodigen en om ongeloof te mijden, maar hij werd misleid door het grote aantal mensen dat hij in zijn gelederen had. Door Shachrit's acceptatie van de islam nam de oneenigheid tussen hem en Musabba nog meer toe. Niettemin voerden zowel Ikrima als Shachrit een aanval uit op Musabba in Najd. En er volgde een strijd die veel heviger was dan die in Daba. Allah zorgde ervoor dat de strijdkrachten van de opstandige afvalligen een nederlaag accepteerden en hun leider werd gedood. De moslims achtervolgden degenen die vluchtten en doodden velen van hen, terwijl een groot aantal krijgsgevangenen werden genomen. De moslims namen ook 2000 kamelen van een uitstekend ras mee als buit uit deze strijd. Hazrat Ikrima verdeelde de oorlogsbuit in 5 delen en stuurde de goms met Shachrit voor Hazrat Abu Bakr. De overige 4 delen werden onder de moslims verdeeld. Op deze manier werden Ikrima en zijn leger versterkt door het verwerven van rijdieren, rijkdom, proviand en voorraden. Hazrat Ikrima bleef in dat gebied en verzamelde alle mensen die allemaal de islam accepteerden. Hazrat Ikrima stuurde het nieuws van deze overwinning naar Hazrat Abu Bakr met een boodschapper genaamd Saib. Dan wordt er melding gemaakt van de vorderingen van Hazrat Ikrima in Jemen. In zijn brief aan Hazrat Ikrima, die al is genoemd, droeg Hazrat Abu Bakr hem op om naar Jemen te gaan nadat hij Mahra had. Om Hazrat Muhajir bin Abu Umayya te vergezellen bij het behandelen van zaken van Hadramaut en om degenen te onderdrukken die in opstand kwamen in afvalligheid tussen Oman en Jemen. Daarom ter vervulling van deze instructie van Hazrat Abu Bakr vertrok Hazrat Ikrima van Mahra naar Jemen totdat hij Abyan bereikte. Abyan is ook een dorp in Jemen. Hij werd vergezeld door een zeer groot leger bestaande uit mensen van de stam Mahra en vele andere stammen. Een groot deel van het verblijf van Hazrat Ikrima werd doorgebracht in het zuiden van Jemen, waar hij de opstanden in de stammen Nakha en Himyar onderdrukte, waarna het niet langer nodig was om naar het noorden van Jemen te gaan. Nadat hij de weglopers van de Nakha-stam gevangen had genomen, verzamelde Hazrat Ikrima de mensen en vroeg hen: wat is jullie mening over de islam? Ze antwoordden: in het tijdperk van onwetendheid waren we religieuze mensen die gehecht waren aan ons geloof. We hebben niet gevochten tegen andere Arabische stammen. Wat zal er met ons gebeuren als we de religie aanvaarden, waarvan we de superioriteit goed kennen en wiens liefde al in ons hart is binnengedrongen? Met andere woorden, liefde voor de islam heeft wortel geschoten in onze harten. Toen Hazrat Ikrima onderzocht of wat ze zeggen uit het hart komt, of dat ze gewoon zichzelf probeerden te redden, ontdekte hij dat ze de waarheid spraken.
De algemene bevolking bleef standvastig in de islam, hoewel enkelen onder de elite zich tot afvalligheid keerden en vluchtten. Op deze manier sprak Hazrat Ikrama de stammen Naga en Himyar vrij van de beschuldigingen van afvalligheid en bleef daar zodat ze zichzelf konden herorganiseren. Het verblijf van Hazrat Ikrama in Abyan had een grote impact op de weinige overgebleven volgelingen van Aswad Ansi, die werden geleid door Qais bin Makshu en Amr bin Madi Karib. Nadat hij uit Sanaa was gevlucht, bleef Qais Sanaa verkennen terwijl Amr bin Madi Karib zich had aangesloten bij de groep van Aswad Ansi in Lahaj. Echter toen Hazrat Ikrama in Abyan aankwam, bundelden beide, Qais en Amr bin Madi Karib, hun krachten om tegen hem te vechten. Hun alliantie was van korte duur, omdat ze al snel in conflict raakten en gescheiden raakten. Op deze manier speelde de benadering van Hazrat Ikrama vanuit het oosten een sleutelrol bij het beëindigen van afvallige groepen in Lahaj. Grenzend aan Jemen was de stam Kinda, gelegen in de regio Hadramaut. De gouverneur van dit gebied was Hazrat Ziyad bin Labid. Hij was streng in zaken van zakat, waardoor de mensen tegen hem in opstand kwamen. Dus kwamen Hazrat Ikrama en Hazrat Muhajir bin Abu Umayya hem beiden te hulp. De details hiervan zullen vermeld worden naast de details van Hazrat Muhajir bin Abu Umayya. Niettemin toen Hazrat Ikrama voorbereidingen trof voor zijn terugkeer naar Medina na zijn inspanningen tegen de afvalligen, had hij de dochter van Nu'man bin Jawn met zich mee, met wie hij trouwde tijdens een van de veldslagen. Hoewel Hazrat Ikrama op de hoogte was van het feit dat Hazrat Abu Bakr buitengewoon ontevreden was over Hazrat Khalid, omdat hij met Tamim en de dochter van Mujah trouwde, dit is in detail vermeld in de vorige preek. Maar ondanks dit trouwde Hazrat Ikrama met haar. Als gevolg hiervan distancieerden veel leden van het leger van Hazrat Ikrama zich van hem. De zaak werd vervolgens voorgelegd aan Hazrat Muhajir. Maar ook hij was niet in staat een uitspraak te doen en hij schreef dus naar Hazrat Abu Bakr Siddiq en informeerde hem over de hele situatie en vroeg om zijn beslissing over de zaak. Hazrat Abu Bakr schreef terug en verklaarde: Ikrama heeft niets verkeerds gedaan door met haar te trouwen. Dit stelde al die mensen gerust die ontevreden waren over dit huwelijk. Er is ook vermeld dat de reden waarom sommige mensen ontevreden waren over Hazrat Ikrama was omdat Nu'man bin Jawn zichzelf voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam presenteerde en hem verzocht de hand van zijn dochter te accepteren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde het voorstel echter en stuurde haar terug met haar vader. Aangezien de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al eens had geweigerd om met deze vrouw te trouwen, geloofde een deel van het leger van Hazrat Ikrama dat, gebaseerd op het nobele voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ikrama ook niet met haar had mogen trouwen. Hazrat Abu Bakr Siddiq accepteerde dit argument echter niet en zei dat dit een totaal verkeerde mening was om aan te hangen en beschouwde het huwelijk van Hazrat Ikrama als wettig. Hazrat Ikrama keerde samen met zijn vrouw terug naar Medina. En dit specifieke deel van het leger dat ontevreden over hem was geworden en zich van hem afscheidde, voegde zich weer bij hem. De vrouw was Asma bint Nu'man bin Jawn. Haar korte introductie is als volgt. Er zijn verschillende overleveringen opgetekend in Bukhari en in andere boeken van ahadith met betrekking tot de vrouw met wie Hazrat Ikrama trouwde. Haar nikah werd aangekondigd met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, maar voordat het huwelijk werd voltrokken, beging ze een daad waardoor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar terugstuurde naar haar stam. Er zijn veel verschillende meningen met betrekking tot haar naam en de incidenten in verband met haar.
Sommigen hebben gemeld dat haar huwelijk plaatsvond met Hazrat Muhajir bin Umayya bin Abu Umayya. In ieder geval, terwijl hij de details van dit incident noemde, verklaarde Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu: toen Arabië werd veroverd en de islam zich begon te verspreiden, was er een dame uit de stam Kindah, wiens naam Asma of Umayma was, die ook Jonia of Binte John werd genoemd. Haar broer Luqman kwam naar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam als een vertegenwoordiger van zijn stam. Bij die gelegenheid sprak hij ook zijn wens uit dat de hand van zijn zus ten huwelijk zou worden gegeven aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Hij deed het verzoek rechtstreeks aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam en zei: mijn zus die eerder getrouwd was met een familielid is nu een weduwe. Ze is erg mooi en intelligent. Accepteer alstublieft haar huwelijksaanzoek. Omdat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de stammen van Arabië wilde verenigen, accepteerde hij dit verzoek van hem en zei dat de nikah zou worden aangekondigd op basis van 12,5 okia zilver. Hij zei: o boodschapper van Allah, we worden tot de eervolle families gerekend. Het bedrag dat voor deze bruidsschat is vastgesteld is erg laag. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam antwoordde: ik heb geen hogere bruidsschat ingesteld voor een van mijn vrouwen, noch voor een van mijn dochters. Toen hij zijn tevredenheid uitte, werd de nikah aangekondigd. Verder verzocht hij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam om een persoon te sturen om zijn vrouw te brengen. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam benoemde Abu Usaid voor deze taak. Hij ging daarheen. Jonia nodigde hem bij haar thuis uit, waarop Hazrat Usaid zei dat de vrouwen van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam de opdracht hebben gekregen om de sluier in acht te nemen. Hierop vroeg ze naar verdere begeleiding, die hij haar gaf. Hij bracht haar toen op een kameel naar Medina en zette haar in een huis dat omringd was door dadelpalmen. De familieleden van deze dame stuurden haar een dienstmeisje mee. Hazrat Muslim Maud schrijft: in onze landen sturen welgestelde mensen dienstmeisjes met zich mee, zodat ze geen enkele vorm van ongemak ervaart. Omdat deze dame bekend stond om haar schoonheid en zoals gebruikelijk is dat de vrouwen een nieuwe bruid in de omgeving willen ontmoeten, gingen de vrouwen van Medina ook naar haar toe. En volgens haar eigen getuigenis had een andere dame haar vanaf de eerste dag geleerd haar gezag op te leggen. Er werd haar verteld dat wanneer de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam nadert, ze zou moeten zeggen: ik zoek de bescherming van Allah tegen jou. Op deze manier zal hij meer van je gaan houden. Als dit geen verzinsel was van deze dame die trouwde, zegt Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, is het heel goed mogelijk dat een hypocriet dit onheil heeft beraamd via zijn vrouw of een ander familielid. Niettemin, toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam het nieuws van haar aankomst ontving, ging hij naar het huis dat voor haar was bestemd. In de ahadith staat geschreven, en de vertaling ervan is, dat toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam haar benaderde, hij tegen haar zei: bewijs jezelf aan mij door middel van dit huwelijk. Hierop antwoordde ze: biedt een koningin zichzelf aan een gewone man? God verhoede, ze beschouwde zichzelf aan een hogere status. Abu Said zegt dat toen de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam dacht dat ze nerveus was omdat ze hem niet kende, hij zijn hand op haar legde om haar te troosten. Zodra hij zijn hand op haar legde, sprak ze deze uiterst weerzinwekkende en ongepaste woorden: ik zoek de bescherming van Allah tegen je. Omdat een profeet nederig wordt wanneer hij de naam van God de Verhevene hoort en vol ontzag is door zijn grootheid, zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam onmiddellijk bij het horen van haar woorden: je hebt toevlucht en bescherming gezocht bij het hoogste wezen, dat bescherming verleent in grote overvloed. Daarom accepteer ik je verzoek. Daarna kwam de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam onmiddellijk het huis uit en zei: o Abu Said, geef haar 2 stukken stof en stuur haar naar haar familie. Vandaar dat naast haar bruidsschat de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam opdroeg om haar 2 lakens te geven als een gebaar van vriendelijkheid. Er werden haar 2 lange lakens van witte stof van heel goede kwaliteit gegeven. Dit werd gedaan om het gebod van de heilige Koran te vervullen. Wala tansawul fadla bainakum.
Dit vers heeft betrekking op vrouwen die zijn gescheiden zonder het huwelijk te hebben voltrokken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde haar weg en Abu Said bracht haar naar haar huis. Deze zaak was erg zwaar voor de mensen van haar stam en ze scholden haar uit. Ze bleef echter antwoorden dat het haar ongeluk was. Soms zei ze zelfs dat ze bedrogen was en vertelde ze dat wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar benaderde, ze opzij moest gaan en een gevoel van afkeer moest uiten. Op deze manier zou ze hem haar rang opleggen. Of dit nu de reden was of iets anders, ze uitte een gevoel van afkeer en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam scheidde zich van haar af en stuurde haar weg. Ik heb dit ook al eens eerder genoemd en in verband met een metgezel Hazrat Usaid. In ieder geval keerde Hazrat Ikrama terug naar Medina vanuit Kindah en Hadramaut langs de route van Mekka en Jemen. Toen hij in Medina aankwam, instrueerde Hazrat Abu Bakr hem om Khalid bin Said te gaan helpen. Hazrat Ikrama had zijn leger op verlof gestuurd, dat eerder tegen de afvalligen had gevochten. Hazrat Abu Bakr bereidde een ander leger voor hem in zijn plaats. De reden waarom ze verlof kregen was omdat hij vond dat ze moe waren geworden van het deelnemen aan zo'n grote expeditie. In ieder geval bereidde Hazrat Abu Bakr een ander leger voor en instrueerde hen om zich onder de vlag van Ikrama te verzamelen en uit Syrië te vertrekken. De details van Hazrat Ikrama's buitengewone prestaties in Syrië en hem vechtend met zoveel moed en martelaarschap omarmend, zullen inshallah worden genoemd met betrekking tot de expedities die plaatsvonden in Syrië. De 5e expeditie werd geleid door Hazrat Shurahbil bin Hassana tegen de opstandige afvalligen. Hazrat Abu Bakr stuurde Hazrat Ikrama naar Musailma in Yamama en stuurde ook Hazrat Shurahbil naar Yamama. Een korte introductie van Hazrat Shurahbil bin Hassana is dat de naam van zijn vader Abdullah bin Mata' was en de naam van zijn moeder Hassana was. Sommige mensen noemen hem Kindi en ook als Tamimi. De vader van Shurahbil stierf tijdens zijn jeugd en hij stond bekend onder de naam van zijn moeder. Vandaar dat zijn naam Shurahbil bin Hassana was. Hazrat Shurahbil was een van de eerste bekeerlingen tot de islam. Samen met zijn broers migreerde hij naar Abyssinië. En bij zijn terugkeer uit Abyssinië verbleef hij in de huizen van de Banu Zurayk. Tijdens het tijdperk van Khilafat Rashida was hij een van de bekende bevelhebber van het leger. Hij stierf in 18 Hijra op 67-jarige leeftijd, tijdens het uitbreken van de Amwaasplaag. Desalniettemin, zoals eerder vermeld, handelde Ikrama ondanks de instructies van Hazrat Abu Bakr om niet aan te vallen tot de komst van Hazrat Shurahbil haastig en lanceerde een aanval op Musailma, zodat de erkenning van deze overwinning aan hem zou worden toegeschreven. De troepen van Musailma sloegen zijn aanval echter af. Toen Hazrat Ikrama Hazrat Abu Bakr van deze tegenslag op de hoogte bracht, stuurde Hazrat Abu Bakr hem, zoals eerder vermeld, een brief waarin hij hem vermaande om niet naar Medina terug te keren met deze vlek van een nederlaag, omdat het moreel van de mensen zou neerhalen en de geesten van iedereen zou temperen. Hazrat Abu Bakr beval hem om naar Oman te gaan. Hazrat Shurahbil bin Hassana was nog onderweg toen hij hoorde van de nederlaag van Hazrat Ikrama. Hij stopte zijn opmars en stuurde een bericht naar Hazrat Abu Bakr met het verzoek om nieuwe instructies. Hazrat Abu Bakr droeg hem op om te blijven waar hij was. Hij schreef naar hem: blijf dicht bij je mama gestationeerd totdat je mijn tweede bevel ontvangt. Ga op dit moment niet de confrontatie aan met degene die je bent gestuurd om aan te vallen, dit wil zeggen Musailma. Toen Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid bin Walid opdroeg richting Yamama te gaan, beval hij ook Hazrat Shurahbil bin Hassana om te wachten, tot Hazrat Khalid bin Walid zich bij hem voegde. Als ze dan hun campagne in Yamama met succes beëindigen,
moeten ze richting de Quda-stam gaan en samen met Hazrat Amr bin As moeten ze afrekenen met de rebellen onder de Quda-stam die zich niet alleen van de islam afkeerden, maar zich er actief tegen verzetten. Ze keerden zich niet alleen van de islam af, maar waren er ook tegen. Quda was een beroemde Arabische stam die leefde op een afstand van 10 manzils van Medina ten westen van Madain Saleh, verder van Wadi ul-Qura. Niettemin in overeenstemming met de instructies van Hazrat Abu Bakr bleef Hazrat Shurahbil samen met zijn leger in zijn positie. Echter Muselma viel hem aan met zijn leger. Terwijl hij dit vermeldt, schrijft een auteur, Hazrat Khalid was nog steeds op weg naar Yamama toen het leger van Muselma een aanval lanceerde op het leger van Hazrat Shurahbil en hen terugdrong. Sommige historici hebben geschreven dat Hazrat Shurahbil dezelfde fout maakte als zijn voorganger Hazrat Ikrama. Dit wil zeggen dat hij het leger van Muselma aanviel in de hoop de overwinning op zijn naam te claimen, maar ook hij werd verslagen en moest zich terugtrekken. Dit lijkt echter niet te kloppen. In feite uit angst voor de schadelijke effecten van het samengaan van Hazrat Khalid met Hazrat Shurahbil marcheerde het leger van Muselma vooruit en versloeg het leger van Hazrat Shurahbil. Op hun beurt slaagden ze erin hen terug te duwen. Elk van de twee scenario's is aannemelijk, maar het feit blijkt dat Hazrat Shurahbil zich terugtrok met zijn leger. Toen hij Hazrat Khalid bin Walid bereikte en hij werd geïnformeerd over alle gebeurtenissen, berispte Hazrat Khalid Hazrat Shurahbil. Hazrat Khalid was van mening dat als het leger niet de kracht heeft om een vijand het hoofd te bieden, ze zich moeten onthouden van het aangaan van de strijd, totdat de vereiste versterkingen arriveren, in tegenstelling tot het aangaan van een gevecht met de vijand met een leger dat niet sterk genoeg is en een nederlaag onder ogen moeten zien. Desalniettemin bundelde Hazrat Shurahbil vervolgens zijn krachten met Hazrat Khalid bin Walid. Hazrat Khalid bin Walid benoemde Hazrat Shurahbil als de commandant van de voorhoede. Dit wil zeggen het voorste deel van het leger, en benoemde Hazrat Zaid bin Khattab en Abu Huzaifa bin Utba bin Rabia als commandanten van de respectievelijk rechter- en linkerflank. In overeenstemming met de instructies van Hazrat Abu Bakr ging Hazrat Shurahbil na het beëindigen van de campagne in Yamama de rebellen van de Banu Quda-stam aanpakken en voegde hij zich bij Hazrat Amr bin As. Er staat geschreven dat Hazrat Shurahbil en Hazrat Amr bin As de rebellen van Banu Quda aanvielen. Hazrat Amr bin As viel de Saad en Balk stammen aan en Hazrat Shurahbil viel de Kalb stam en die stammen onder hun gezag aan. De 6e expeditie was de expeditie waarin Hazrat Amr bin As werd gestuurd om de rebellen te confronteren. Hazrat Abu Bakr overhandigde een banier voor Amr bin As en beval hem om met 3 stammen af te rekenen: Quda, Wadiya en Haris. Quda was een beroemde Arabische stam die leefde op een afstand van 10 manzils van Medina, ten westen van Madain Saleh, verder van Wadi ul-Qura. Een korte introductie tot Hazrat Amr bin As is als volgt. Zijn naam was Amr en zijn benaming was Abdullah bin Abdullah, of volgens sommigen was het Abu Muhammad. De naam van zijn vader was As bin Wail en de naam van zijn moeder was Nabiga bint Harmala. Volgens een overlevering was de echte naam van zijn moeder Salma en Nabiga haar titel. Hazrat Amr bin As accepteerde de islam in 8 hijra, 6 maanden voorafgaand aan de verovering van Mekka. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde hem tot gouverneur van Oman en hij bleef in deze functie tot het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hierna sloot hij zich aan bij de verovering van de Levant. Tijdens het tijdperk van Hazrat Umar diende hij als gouverneur van Palestina. Een van zijn opmerkelijke prestaties is de verovering van Egypte. Nadat hij Egypte had veroverd, benoemde Hazrat Umar hem als gouverneur van Egypte.
Tijdens het gelafet van Hazrat Usman werd hij verwijderd uit het gouverneurschap, waarna hij naar Palestina verhuisde en in afzondering leefde. Amir Muawiyah herbenoemde hem als gouverneur van Egypte en hij bleef in deze positie tot aan zijn overlijden. Er wordt gezegd dat hij stierf in 43 Hijra. Terwijl volgens sommigen stierf hij in 47 Hijra, sommigen verklaren dat hij overleed in 48 Hijra en anderen zeggen 51 Hijra. De overlevering waarin staat dat hij stierf in 43 Hijra wordt gewoonlijk aanvaard als correct. Hazrat Amr bin As was een welsprekende en welbespraakte redenaar. Hij was intelligent, expressief, gedistingeerd in de politiek en een opperbevelhebber van het leger. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrouwde hem in militaire expedities. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde dat de familie van Amr bin As, zijn zoon Abdullah en Abdullah, tot de beste huishoudens behoort. Een auteur schrijft, van de 11 spandoeken die Hazrat Abu Bakr liet maken, was één van hen voor Amr bin As. Hazrat Abu Bakr wees hem de taak toe om te vechten tegen de rebellen van de Quda-stam, omdat hij zelfs tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al tegen de Quda-stam had gevochten, in de slag bij Zatul Slasil. Hij was op de hoogte van de omstandigheden van de stam en van alle routes om hen heen. In Zulhijja 8 Hijra zond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr bin As voor tabligh samen met een brief aan Jafar en Abbad bin Julande, die 2 leiders in Oman waren. Deze deputatie bleek zeer succesvol te zijn en het volk van Oman accepteerde de islam via Hazrat Amr bin As. Zijn verrukking uitdrukkend over dit succes stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr bin As aan om zakat uit Oman te innen. Hij was in Oman toen hij een brief ontving van Hazrat Abu Bakr, waarin hij hem informeerde over het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd de meerderheid van de Arabische stammen afvalligen. Om deze opstand te onderdrukken riep Hazrat Abu Bakr Hazrat Amr bin As uit Oman en dus keerde Hazrat Amr volgens deze instructies terug naar Medina vanuit Oman. Om de golf van afvalligheid en rebellie te breken benoemde Hazrat Abu Bakr 11 commandanten. Het was op dit punt dat Hazrat Abu Bakr Hazrat Shurahbil bin Hassana beval dat wanneer hij met succes de expeditie in Yamama voltooit, hij naar de Quda-stam zou moeten gaan en naast Hazrat Amr bin As zou hij die rebellen moeten verslaan die de islam hadden verlaten en die er actief plannen tegen maakten. Daarom lanceerden zowel Hazrat Shurahbil als Hazrat Amr een aanval op de rebellen van de Banu Quda en begonnen hun campagne tegen hen. Details hierover worden door een auteur als volgt genoemd. De Banu Quda betreden de islam niet vreugdevol, maar, net als sommige andere stammen, accepteerden ze de islam, hetzij uit angst of in de hoop rijkdom en prestige te verwerven. Terwijl hun hart verstoken was van de liefde voor de islam, daarom weigerden ze, na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zodra ze een zwakte onder de moslims bespeurden, de zakat te betalen. Zodra hij instructies kreeg van de toenmalige khalifa, vertrok Hazrat Amr bin As onmiddellijk met zijn leger naar Juzam, langs de route die hij eerder nam. Toen hij daar aankwam, zag hij dat de Banu Quda volledig waren voorbereid op oorlog. Een felle strijd volgde en net zoals ze in het verleden een nederlaag leden, werden ze opnieuw geconfronteerd met een nederlaag. Hazrat Amr bin As slaagde erin om hen terug te brengen naar de islam en hij bracht de zakat die hij van hen had genomen naar Medina. Inshallah zullen de overige expedities in de toekomst worden vermeld. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر